Het begint een zwart wind. Ja, nog scheef en mooi terug toe slaan. En als we al losgaan, dan ja, we gewoon eerst al een mooie partij zitten. Oké. En dat de beste winnen mooi, hè? Ja. Nou, daar gaan we los. En de adviseurs moet even vertellen. Ja, wees. Huppakee. Ja, wacht even. Shit, hier. Nu gaat het erom. Huppakee. Ja, daar weet ik. En dan zet het, moet je erbij drukken. En als het op 0 zit, dan ga je het verleggen. Stop eerst. Ja. Ja, maar nu is het. Indrukken. En dan moet Peter. Oh. Piet, die doet het maar vlug. Ja, met Piet, gauw helpen toe. Zit op, wat maakt er? Goed zo. Ja, dit gaat helemaal goed. Je staat in het laatste shot gestaan. Nee, ik moet je waaiblender. Ja, nu is het vol beter te zien. Piet, wat heeft hij? Oh, wat een dikke nacht aan, wat gaat er? Ja, Piet die zei dat het helemaal net kan, maar dit hoort verdikke nacht aan. Hij doet het fantastisch. Nee, dat moet slaan. Hij slaagt net. Mist per se slaan, Johannes. Oh, ja, hij wacht even meer en dan kon het water gelijk pakken. Nou, dames en heren, nou, nou krijgt inschakelen. Dit is het absolute vocale talent van Friesland. Johannes Rietma, die zit op wit. En Piet Kroes, die zit op zwart. En het is Piet Kroes, die is van de Kids Voice Kids. En Johannes is vanzelf van die oren. En ja, dat mag ik, Johannes. Ja, dat mag ik. Maar ja, dan best hem ik weet. Nee, dat mag slaan. Slaan is verplicht, Johannes. Die moet slaan. Huppakee. En ik kan met Piet weer omslaan. Ja, moest je aan helpen te krijgen. Waar bist je te helpen? Huh? Waar bist je? Jesse. Jesse. En waar is dit? Rijtse. Jesse en Rijtse. En waar is dit? Jitse. Jetse. Rijtse. Nee, Ritse. Ritse. Rinse. Ja, Johannes is weg. Nou, ik valt mij niks aan hoe Piet dit doet. Dat is krekken met jong. Toen dacht ik word niks mee, maar het wie prachtig. En nu we met Damien krijgen. Oh, en we pakten een wolf. 1, 2. Nee, je moest die wolf pakken, jongen. Ja, die wolf. Nee, ik geloof, nou is het een rare boel. Nou ken ik het zelfs beter. Dat nou hoor ik als verslagjouwer ik maar weer op. Ik heb met scootziel ik was les van. Dat denk ik dat ik het beter kan. Ik vind dit monsterachtig hoe deze man, dame. Hoe is dat in de gaten, Walingen? Dat dit zulke goede dames binnen. Het ben Friesen en dat soort Piet al. He. Dat Keertsen, dat kenner en jongen. En dan ken ik dame. Zo simpel is dat. Hij zei dat het dame niks voor hem is, maar het deed geweldig. Nou kreeg Johannes een voorsprongje, want je nou zit er raar in de panari. Maar Peter, ja, krijg je er een wolf krijgen en dan je er... Ja, wat een geweldige oplossing daar. Fantastisch. Ja, eendhoekje. Nou, en dan zien wij daar eens even wat het bij die orenmannen is bij Kooistra en Walingen. 1:25, 4:44. Ja, dat gaat op tempo. Huppakee, huppakee. Ja, op wij naar een wolf. 12 jaar, 6, 8 jaar. Ja, het wordt een toer. Dit wordt de Walinga weet net, ja. Nou. Oh, heden nog dan. Nou, zo weer even bij. Oh, wat een geweldige sprong. En dan achteruit, wat gaat het al prachtig. Maar ja, Johannes, die stuk nog. Hoe stikt het nou eigenlijk? Wie is nou voor? Ja. Hier zit precies lief. Het is onvoorstelbaar. Ja, dat ik net dacht. Ja. Ach. Zo, en nou lijkt het gekjagerij, maar dat is het vanzelf net. En dan moet je bedenken dat je 2 uur hier zit. Hij was een jongen, 3 uur in elkaar zitten. Was 4 woorden. Was 4 uur in elkaar. Dan begint het jongens om 7 uur en 12 uur is het vast. En dan dam je nachts weer. En nachts dan kan je net in de sleep komen, dan zie je al die set. Ja nou. Hij je ook een goed onthoud dat je nou weet hoe het dan gaat? Nou, soms wel. Net altijd niet, hè. Soms wel. Nou brong die jou op, hè? Ja, ik moet al, Dan kan je dat voorsprong van die ene pakken. ik moet al wat nou. Nee,
kan ik rekken, want hij had maar 28 seconden. Ja, dat alweer ik. Nou, dat is het. Het is uit. We zeggen het gebeurt weer niks onder het man. Wie al hopeloos zijn. Je moet het net filmen hoor. Het kwam ervoor. Het is een dramatisch moment weer. Nou ja, dat was vaker gedaan. Ja. Ja, geen dat niks. Ja. Hij toch even Bob omgezet niet. Dit is de laatste keer, jong, ben ik bang. Ja. Ja. Nou, eens even zien hoe het nou met Johannes is en met Piet Kroes. Ja. Ja, en het komt wel bij dat die klok heel dit stilstaat. Oh, daar had alleen een wolf, dat is Piet. Ja, maar Piet, die kan hem er tussen zetten. Piet, die kan hem. Kan. Ja. Met de wolf. Was die nog in? Nee, hier. Zo, oor. Zo. Zo. Nou jongens, het is klaar. Het is klaar. De Johannes kan lopen hard. Hé, hey, dat moest nog een keer. Oh nee, dat meen ik. Nee. Ja, maar er is van Johannes totaal niks meer om. Dat is gebeurd, ja. Het is er nou. Ja, maar doe hij gelijk. Let me gewoon even dat is helemaal Ik had die man 12. Het heeft normaal gebeurd, klaar. Ik zie het zo. We kan je voorbij nemen, want dit heeft jouw 4, 6. Nou ja. Ja, maar je weet het nooit. Je staat een enorme voorsprong. Ja. Kun je de kerst al? Kun je de kerst alles? 1, 2, 3. Nee, ik zie mezelf, ja. Net alles. En dat het nog. Ja, ik moet me ontzettend warm, hè dan. Ja. Johannes is net de enige die het woord heeft. Ik had het ook Johannes woord, hè? is sympathisch. Ik kreeg mijn valie. Dit hier wel eigenlijk wel een slagveld. Het zou eigenlijk beter zijn dat die jongens er net bij zijn. Nee, dat niet bij. Nou, ik loop Piet, Lokwenske, want het kan net meer oors door het doen. Johannes, jouwt maar roer, jongen, want het is hopeloos. Nog wat. Nee, misschien hem krijgen wat. Ik zou je even vertellen. Ik heb ooit je hebt een aardig dame. En nou, ik denk nou, hebben krijgt van de Daambond hebben we wat nieuws maken. Dat is een daamdoze. En er zit alles in wat met daam te maken heeft. Ik zat even ja, een cd'tje. En dan, dit is wat ik ervaren. En er zit een daambordje in. En er zit een daamcursus in. En als je hem dat al in spitten hebben, dan weet ik zeker dat je hem weer over een periode wasje. En dan doen we het wel goed. En dan, Nou, het voelt helemaal net beroerd. nee, het voelt mij beslist net ouw. Meen ik serieus. Monsieur Verdijking en Piet. En Johannes Verdijking, want er zo staan een soort momenten hebben. Dan denk ik van, wat zou ik nou even doen? Want dan moet ik even wacht zien, want dan zit ik erin. En dan heb ik hier een toegangsbewijs voor tuinfeest in Blauwhuis. Piet, ik weet, daar stond er nog in de geest. Maar ik denk dat het ook is, Johannes, als het de tijd heeft. Nou, bijna wat Jan verder. Hey, ik vond het leuk dat je hem weer wint. Geweldig.